onrust is wedergekeerd. Nieuwe Honden is namelijk terug op het Vista College. Hallo allemaal, mijn naam is Jesper en welkom bij het allereerste Nieuwe Hondenjournaal. In deze video's gaan we naar mijn collega-reporter op locatie, interviewen we studenten die meewerken aan Nieuwe Honden en kijken we hoe het gaat met de voorbereidingen. Ben je nieuwsgierig? Blijf vooral kijken. Dan gaan we nu eerst naar mijn collega op locatie. Vandaag zijn we in Mesh. En niet zomaar, want Mesh is het allereerste dorpje dat werd bevrijd tijdens de Tweede Wereldoorlog door de Amerikanen. Achter mij ziet u ook de gedenksteen. Ik introduceer het onderwerp en stel een vraag aan jullie. En de vraag van deze week is, wat betekent vrijheid voor jou? Nou, ik ben Esmee Engelen. Ik doe de opleiding fotografie op het Vista College. Ik ben 18 jaar oud en ik zit in het derde jaar van de opleiding fotografie. Ja, Mico en ik zijn al best ver. We hebben echt al heel veel foto's gemaakt, zoals van vergaderingen, opnames. Zoals vanmiddag hebben we ook opnames gehad, hebben wij ook foto's gemaakt bij Podiumtechniek. Dus we hebben echt al heel veel dingen voor op social media te posten. Ik kijk best wel naar uit naar de voorstelling zelf, omdat we mogen zelf ook fotograferen en waarschijnlijk krijg ik een plek voor aan het podium. Dus dan kan ik wel een van de beste foto's maken. Ja, het is wel iets waar je echt gewoon goed en lang over kan praten en ook gewoon best wel over na kan denken. En omdat we nu 75 jaar bevrijd zijn, is het toch wel leuk dat school het thema erbij betrokken heeft. Vrijheid is eigenlijk tegenwoordig vanzelfsprekend, maar als je er echt goed over na gaat denken, kon je vroeger veel minder dan wat je nu kunt doen. Maar voor mij betekent vrijheid eigenlijk dat je niet per se kan doen en laten wat je wil, want je moet je toch aan de regels houden. Maar wel gewoon dat je vrij over straat kan lopen. Vandaag hebben we gezien hoe ver fotografie is met de voorbereidingen van Nieuwe Honden. Ook hebben we gehoord wat de studenten verstaan onder vrijheid. En zijn we meer te weten gekomen over de vrijheid in Nederland. Ben je nu benieuwd welk thema we volgende week gaan behandelen en hoe ver onze opleidingen zijn? Like dan onze Facebookpagina en volg ons op Instagram en Snapchat. Bedankt voor het kijken en tot de volgende week.